me. Help me, nigga. Wake up like what time it is. I gotta get a move on. I'm on the road so much I'm down to sleeping with my shoes on. When I need it. Move far from the trenches and I ain't going back. I'ma stimulate my brain, stacking all these racks now, but it's there when I need it. Bible told me read it. The way I started living, she know that I really need it. Wasn't no food on the table, I'm the one that did the feed. It's time to slide soon as bro to stop breathing. No dreams, niggas change for no reason. Stay the same, so I ain't show you how to knock a nigga out. Catching hatches out the streets, they all a killer. Just youngin' in the streets, don't tell nobody that feel them. Conscious every movie, know somebody won't kill them. Boeta, ik denk dat ik aan mij stop. Hoe lang was ik weg? 2 weken, 3 weken? Wacht wat ik ook kijk. 2 weken, 3 weken? Waarom? Ga bij YouTube ingaan. Iets kijken. Maar hoe was jullie? Hoe is jullie live? Zijn jullie allemaal gezond? Healthy, gezond. Klep je like six. Haas. Wait, this is actually my lucky day. What the heck? Cookie! 2 weken geleden kan je zien nog. Waarom? Kijk daar. Subscribe. Dus terug in die beat, waarom praat jullie? Wauw, ik ga niet vloeken op YouTube, jezus. Maar nog op TikTok, denk ik op TikTok. Ja man, ons is terug man. Na 2 weken, na 3 weken. Waar je nog praat man, hoor, praat Kalse Gang. Ik weet ik is al een paar weken. Die song is al een paar weken, hij al performen goed, ik te zien. Ik weet een beetje hoe aan die song. Was waar. Ik weet wat die song is, waarom bij je praten. Ik weet wat die song is, waarom. Tell me of course, ik die goede record op mijn shuttle bob, ik hoor Rolex op golf. Hij wil spinnen op mijn blok en mijn koos gaat bots, al je phone niet like iemand record. We moest terug gaan tot daarvoor, wacht. Malo hier niet, wacht. Ik heb het gezien. Ik heb het klaar gezien. Kalse Gang is mijn favorite rapper. Dan misschien Luda G. Dan misschien... Yo. Allemaal gaan zo aan Mr. Moody. Maar man is warm. Kalse Gang, Luda G, Mr. Moody, K Medusa. Zo'n King als hij supremacy, zien ze. Zo'n King als moest die Cinnamon. Maar ja. In alibi. Maar van nou. Kalse Gang. Mijn goat. Jullie kan niks zeggen. Ik weet niet. Als man wat om dus op TikTok en goed man. En Ziggy ook, ja, Ziggy is ook aan, ik ken ook, zie man. Ik zei homie of course, ik die goede record op mijn shuttle bob, ik hoor Rolex op golf. Hij wil spinnen op mijn blok en mijn koos gaat bots, al je phone niet like iemand record. Ik zei boeta wakijn, veel om ziek uit die skies en die shell blik meet hier in nice. Me zweren voor life, meen om te spinnen op het zee als ik meet en het tikko zijn nee. Ik zei boeta voor times, boeta gaat walken jong down, ik het nije gewoon, ik gaat slicen. Le kom je dook, ik gaat alles die klein, ik is bult waar die hype gaat nog weeks aan mijn Nike. Dan ik game, ik is evil, ze zei, ding is niet 1, ik het 9 van nice. Kunnen ze 10, ik het evil type en nog al op mijn mind is een evil date. Winnie was klein, wil je meet met mijn size, nog al op mijn mind, hulle meet op je mic. Maar hoe is dat voor, wil je meet met die guys? Hoe is dat voor, is dat meet in een fight? Kom ons aan hier, bro, is lied is van hij, bro, spin ons aan big, bro, spin op een night. Ik wil staan aan mijn noem
Thomas rebuke het, ik maak excuses aan misery gang met een nieuwlat, ey. Kennis aan boa bij Newland, zoek je nog broers, het zij ziek een nieuwlat, ey. Stevens, die gallekie broers, push van zijn losers, vang hem in broers, ey. Hij jong al voor in de suit en hij is met kassen, maar hij zoekt een suit, ey. Met je dook, je gaat alles, die kleine is bult, waar die hype gaat nog weeks aan mijn Nike. Ranik. Hij jongen voor in een suiten. Hij zoekt mijn cousin, maar hij zoekt een suiten. Ik is bold voor de hike. Ik is bold voor de hike. Het is buiten was akkelie man. Het is bek nou. Ik is bold voor de hype gaan week samen met Nike. Hij jongen voor in die suiten. Hij zoekt mijn cousin, maar hij is mijn cousin, maar hij zoekt een suiten. Hij voor in die suiten. Hij zoekt mijn cousin, maar hij zoekt een suiten. Jullie mannen, weet nog niks wat aangaan nie man. Yo, goed willen koppel, het gaan niet man. Waar, kijk die praat. Ja, wat nou, technical difficulties red, zie nie man. Maar wat ik gesê het man. Hij jongen voor, hij is in een suiten, maar hij is mijn cousin, maar hij zoekt een suiten. Wat zei man? Hij jongen voor in een suiten. Hij zoekt mijn cousin, maar hij zoekt een suiten. Ik is gemaakt voor de hype gaan nog werkzaam met Nike. Shit. Kijk, relax, Boeta, relax. Dat is nog geen festig om zo aan te gaan niet. Jezus. Die kleine is bult, waar die hype gaat nog weeks aan mijn Nike. Raniki game, ik is evil, ze zei. Ding is net 1, ik het 9 van nice. Kunnen ze 10, ik het evil type. En nou al op mijn mind is een evil date. Wendy was clean, wil Moet je wat zeggen man? Kennis is evil, ik het kennis is 10, ik het evil types. Kennis is 10, ik het evil types. Jij weet van niks van mij af. Zij kreeg ze, hoe kan je zeggen? Zij kreeg ze, zij kan niet zeggen, kijk. Zij kreeg 2 en 3 hier. 2 en 3 hier. Die mannen zei, dat is aan mijn hakkel. Zij kreeg 3 hier. Die man kreeg 10. Evil type. Bij je paraat hier. Weet je, kijk je hoe jullie mannen vandaag aangaan hè. Met jullie mannen is gericht. Maar kijk je, ik ga voor jullie advice man. Advice. Die is solid advice. Die is life changing advice. Hoor. Zie maar dit daar light in hè. En hij gaat ook Christ toe. Of het gaat één. Zeg voor hem, kijk je. Ze moeten hem mooi leren dat. Ze moeten hem zeggen. Kijk je me bro. Ze moet net zo laten zeggen. Kijk je me bro. Zij moet vriendelijk wees. Met die lelijke meisjes. Zeg maar, hij zei nee daddy nee. Nee daddy nee. Zij zei nee wat dan nee. Wat dan nee. Ze moet haast. Wat dan nee. Zie man, ons abuse children in no abusing. Maar luister. Tina. Hij zegt van be nice with the 3 out of 10's. Die 3 uit 10 uit, die 2 uit 10 uit. Zo, die 4 uit 10. Niks meer dan 5, zien ze. Niks meer dan 5. Van de wit. Ja. Die 3 uit 10 uit. Die 3 out of 10's. Ze laat het zo met alle, zie man. Dan achterna. Je bent geraad. Ze hebben net voor hem zeggen, hij moet patient wees. Zie je man. Hij moet net vrienden met hem, zien ze. Hij moet patient wees. Je bent geraad 5. Hij zegt oh. Hij gaat nu laten zien. Oh, oké. Ik verstaan nog wat een paar van gepraat heeft. Maar gaat 6 komen. Oh. Gaat 7. Hij gaat dus oh, die. Alles nou meer 3 out of 10 is nou 7 out of 10. Zie je man. Daar zien ze oh. Hij gaat zeggen, nou, daddy. Die lelijke meisje, dat is meer lelijke. Vanuit dit, alle haren was nog haar, maar nou zullen ze, die kevers out. Zie je man. Zo zeg je lijkt hij. Alle 3 uit 10 moet hij met nice wees. En gaat eren, gaat 1. Alle lelijke meisjes, maar hij zei, ik wil mijn vrienden. Hij moet samen alles spelen, wel het tijd geven, alles, zie je man. Van wanneer hij hierbij gaat 7 komt, zie je man. Dan is alle baddies. Allemaal zoek net baddies. En dan gaan we nog dezelfde hogeschool toe. Want je weet op je hogeschool. Dan wordt het intimate. Dan is het niet meer vrienden, het wordt het intimate uit. Ik geef jullie advice, solid advice. Yes, jullie verstaan niet wat ik want. Van hij wat ik nog eens zie. Jullie het is een oorlog kopperen gaan. Yo, ik denk nou, ik was graad 1, niet? Ik was graad 2. Toen speelden ze al buiten. Yo, nog wij hier met een baksteen weer.
Hulle gooi jy met 'n baksteen en ze gaat in die ka. Ik zit daar achter die deur. Hulle koudt maar voor mij in die klas en hulle sê ik maar ze aan. Hij heeft me een club gegooid. Ik snoep een club. Ik zei, yo, ga ik ben Lea. Yo, hij is een slechte dag waar, jong. Yo. En ik weet wie ze is. Kijk je, ik zal je niet disrespect om een foto van jou nou op te zetten. Ik weet, ik kan jou krijgen op het internet, puta. Ik kan jou krijgen. Maar ik ga dus zeggen uitbellen, want het gaat van mij om zoen is niet, man. Nee, wacht. Of niet, of doe jij niet. Moest editen, nou. Maar we praten kalse gang, man. We praten nou hiervan. Zie niet, man. Mijn kennis is 10, ik heb evil types. Ik het evil type en nou al op mijn mind is een evil date. When die was clean wil je meet met mijn size, nou al op mijn mind hulle meet op je mic. Maar hoe is dat voor wil je meet met die guys? Hoe is dat voor die zal meet in een fight? Klaar weer kalse gang. Klaar. Weg. Ja. Een mens kan zien, je hebt het uit die hoed uitgemaakt. Je hebt het uit die kit uitgemaakt. Want die is de high production. Waar is die budget voor die? Andere man is broke. Keyboard van is die weekie. Jelle man. Kijk, zo. Zo 50 aan ze ja, tegen inbox. Direct deposit. Ja, kan ik nog een spuddy voor jou. Nog een spuddy. Mijn live storen nog wat ja look. Yes. Ons is terug nou, boeta. We gaan nu na elke dag een dagpost. Na 2 dagen weer post. Na nog 2 dagen weer post. Consistent, namens consistency.